Ik heb heel veel moeite met de activiteiten die diplomaten en zal het hebben nu en altijd wanneer er geen afstemming plaatsvindt. Ten meer wanneer er geen afstemming plaatsvindt in een tijd waarin in feite al netjes gezegd, en dan moet ik het diplomatisch uitdrukken, in feite demissionair bent. Niet diplomatisch met één been eruit zit. En dan moet ik waarnemen dat er op de ambassade in Nederland, laat me dat heel concreet noemen, er een verregaande activiteit wordt uitgevoerd. Te beginnen met een zogeheten verstrekking van een decoratie, waarbij de ambassadeur gedecoreerd zou zijn door de gewezen president en op dat moment zijn decoratie krijgt. Je vraagt je af waarom op dit moment, daags, maanden daarna, met dan nog een foto van de gewezen president op de achtergrond. Dat is een diplomatieke blunder. Niet omdat het op een politiek verschil gaat met de gewezen president. Het is president, maar op dat moment is het niet een signaal dat je vanuit de ambassade uitstuurt naar de wereld. En om daarna een activiteit te organiseren, te hosten met diaspora, waarbij de directeur van het Diaspora Instituut Suriname, de minister, de president niet op de hoogte is. Dat is een verregaande handeling waartoe ik de ambassadeur intussen een verantwoording heb gevraagd. En ik ga u zeggen, die verantwoording zal moeten komen. En mede op basis van die verantwoording mag u weten dat daar maatregelen bij zullen volgen. Nog geen reactie gehad? Er is nog ruimte. De nota is gisteren de deur uitgegaan. Dus we hebben enkele dagen, dag maximaal 3 dagen en dan moet het er zijn. Om even terug te gaan naar het onderwerp Nederland diaspora. We hebben wel een vertegenwoordiger gezien van de Surinaamse regering in de persoon van Patrick Brunings van Oil and Gas. Was hij vanuit de regering afgevaardigd? Wat is de hoedanigheid geweest van de heer Brunings? Ja, zoals we de president ook hebben gehoord, daar is er we kunnen het brengen onder de noemer van miscommunicatie, omdat de heer Brunings niet namens de regering daar was. Sterker nog, hij was met vakantie daar, dus op persoonlijke titel. En ik denk dat een ambassadeur en een ambassade hoort te weten hoe de zaken in elkaar zitten. Ook de organisatie, die heeft me gebeld in alle staten nadat de zaak verder aan het rollen is gebracht. En ook dat heb ik gezegd. U hebt uw rol en u hebt misschien voor een deel uw doel gehad met de activiteit. Maar de ambassade dient zich te houden aan protocollen, aan regels, aan procedures. Ik heb de president niet gehoord wat dat betreft. In ieder geval niet in de media. Dan heb ik dat even gemist. Maar waar het op neerkomt is dat de heer Brunings met verlof is. Ik heb ook ergens gelezen van ja, kan men niet aangeven wanneer mensen op dienstreizen gaan en dat soort toestanden. De heer Brunings is op verlof. En wanneer je met verlof bent als minister, dan zul je van bepaalde zaken natuurlijk zul je niet daarop moeten ingaan. Laat mij zeggen dat wanneer zaken officieel gepresenteerd worden die te maken hebben met het buitenlands beleid. Het buitenlands beleid valt direct onder de president. En wanneer je bepaalde acties gaat uitvoeren die betrekking hebben op het buitenlands beleid, dan zul je toch wel vooraf goedkeuring daarvoor moeten hebben. En ik denk dat dat stukje een omissie is geweest. En daar zullen we dus corrigerend voor optreden. Ik heb ook gevraagd dat in ieder geval die informatie naar al de ministers duidelijk is. Want als je met verlof bent, nogmaals ben je met verlof. En daar zul je dus aan moeten houden. Dus wat dat betreft sta ik daarachter.